Welkom beste kijkers bij het Alzheimer Café Venray, mei 2026. Vandaag hebben we als thema intimiteit en seksualiteit bij dementie. Dat is nogal een precair onderwerp, daar heerst een taboe op. Nou, dat gaan we vandaag bespreken met onze gastspreker, die ik zo dadelijk verder zal voorstellen. Ik ben Catharine Meinster en hier hebben we onze Karen Zwart. Nu is het zo dat Karen een eigen presentatie gaat geven. Ja. Dus ik zou zeggen, neem het woord en stel jezelf verder voor. Ik ga daar zitten. Ja, helemaal goed. Dankjewel. Dan ga ik even kijken dat ik er niet te veel voor sta. Dus is dit zo goed te zien? Helemaal goed. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Ik ben Karen Zwart en ik ben werkzaam als maatschappelijk werker bij Synthese in Gennep. En als maatschappelijk werker helpen wij mensen die behoefte hebben om weer wat grip te krijgen op het leven. Mijn persoonlijke interesse in het thema van vanavond komt ook voort uit mijn werk. Een jaar of 2 geleden had ik binnen het maatschappelijk werk met heel veel mantelzorgers contact. En ik merkte in die contacten dat er een soort rode draad doorheen zat. Namelijk, wat kan de lastigheid zijn, de moeilijkheid zijn van veranderende partnerrelaties als gevolg van ziekte? En dat kon een dementie zijn, Parkinson, niet aangeboren hersenletsel, noem het maar op. En hoe lastig is het als er op een gegeven moment dingen gaan veranderen in je leven, maar ook in die partnerrelatie en ook op het gebied van intimiteit en seksualiteit. Dat was voor mij de aanleiding om een opleiding seksuologie te gaan doen. Daar heb ik heel veel geleerd. En zodoende ben ik gevraagd voor vanavond om daar een en ander over te vertellen. Waar we doorheen gaan lopen met elkaar is een stukje over wat is nou eigenlijk een partnerrelatie? Wat is intimiteit? Vaak zijn het ook termen waar we allerlei beelden bij hebben, maar ja, wat is dat dan eigenlijk? De invloed van dementie en ook het effect van mantelzorg op de relatie. Wat seksualiteit is, vooral ook het belang van aandacht voor seksualiteit. Want waarom sta ik hier nu eigenlijk? Waarom hebben we het daarover? En we sluiten af met wat dilemma's en tips. En als het goed is, hebben jullie allemaal pen en papier. Mocht je iets te binnen schieten aan reactie of vraag, schrijf het gerust even op. In het tweede deel van de avond hebben we daar alle tijd voor. Een partnerrelatie, wat is dat eigenlijk? Een partnerrelatie, dat houdt in dat je een levenspartner hebt. Iemand waar je het leven mee deelt, bepaalde ervaringen mee opdoet, herinneringen mee maakt. En dat heeft geen vluchtig karakter. En soms is een partnerrelatie een aantal jaar, maar soms ook een leven lang. En het gaat erom dat je een bepaald evenwicht hebt met elkaar. En vaak ook een bepaalde taakverdeling, een bepaalde dynamiek met elkaar. Hè? De een die doet vooral de dingen in huis, de ander regelt allerlei dingen. Dat soort dingen ontstaan vaak best wel op een natuurlijke manier. En de afbeeldingen die jullie zien, dat zijn een beetje de bouwstenen van een goede, fijne partnerrelatie. En dat is enerzijds goede communicatie. Dat is ook tijd met elkaar kunnen doorbrengen, leuke dingen kunnen doen met elkaar. Je verbonden voelen, bepaalde vormen van intimiteit. En vooral het leven samen doen. Dat is een beetje wat je in het midden ziet. Intimiteit, dat is dus al zo'n term waar je allerlei beelden bij hebt. Vaak denken mensen meteen aan lichamelijke intimiteit. Maar intimiteit gaat in de basis over je verbonden voelen met iemand. Iemand echt kennen, de ander jou echt laten kennen en je ook veilig voelen bij iemand. En er zijn verschillende vormen van intimiteit, waarvan ik een aantal uitlicht. De eerste is sociale intimiteit. Dat was net ook te zien op het plaatje met de mensen eromheen. Dat houdt in dat je een netwerk deelt. Dat je onderdeel uitmaakt van iets groters. En wat je ziet als iemand een vorm van dementie krijgt, dat hij wat afwachtender wordt. Denkt, ik ga niet meer mee naar die verjaardag, het is me te druk. Ga jij maar. Ja, ik weet dat we dat altijd samen doen, dat waardeer ik heel erg, maar ik heb er de energie niet meer voor. Dus de gezonde partner kan dan gaan ervaren dat hij er op dat soort momenten ook wat alleen voor staat. Dat je dat soort belangrijke dingen niet helemaal meer samen kunt delen. Vervolgens intellectuele intimiteit. Dat gaat heel erg over
de ideeën die je kunt delen met elkaar. Over de wereld, over de politiek, over alledaagse dingen. Dat je discussies kunt voeren met elkaar, waarbij je je ook veilig genoeg voelt om het soms ook oneens met elkaar te kunnen zijn. Dat kan wat afnemen als je merkt dat iemand minder goed op woorden kan komen. Of als hij wat eerder geraakt is in emoties. Of dat er wat diepgang minder wordt in gesprekken. Maar het gaat heel erg over kunnen praten met elkaar over de dingen die belangrijk zijn voor jullie. Emotionele intimiteit gaat heel erg over je gezien voelen, je gesteund voelen, het gevoel hebben, jij bent er voor mij, jij kent mij, wij weten van elkaar wat belangrijk is. We kunnen huilen samen, we kunnen lachen samen. Dat is emotionele intimiteit. Fysieke intimiteit gaat heel erg over even een hand op iemand kunnen leggen, een arm om iemands schouder slaan, een knuffel in iemands nabijheid zijn. En vervolgens heb je seksuele intimiteit, dat gaat veel meer over affectie, over opwinding en over seksualiteit. De invloed van dementie en het effect van mantelzorg op de relatie. Dus dat is al meteen best wel een groot thema. Er gaat best wel wat vooraf het moment dat je een diagnose krijgt. Je merkt geheugenverlies. Iemand krijgt moeite met plaats, met tijd, herkennen. Structuur wordt wat lastig. Wat gingen we ook alweer doen? Hoe laat is het? Waar gaan we naartoe? Moeite met op woorden kunnen komen, dat soort dingen. Vaak gaat er al best wel wat aan vooraf voordat je daarmee naar de huisarts gaat en een onderzoek ingaat. Dat soort dingen brengen best wel wat onzekerheid over de toekomst mee. Want de dingen die altijd gewoon waren, of misschien ook vanzelfsprekend, staan een beetje op losse schroeven. Je weet niet hoe het gaat veranderen, je weet niet wat de invloed gaat zijn. En dat geeft toch wel onzekerheid over de toekomst. En die onzekerheid over de toekomst gaat gepaard met allerlei emoties. Verdriet, boosheid, machteloosheid. We noemen het ook wel levend verlies als iemand ziek wordt. Vergelijkbaar met een rouwproces, zonder dat iemand is overleden. Want iemand is er, maar stukje bij beetje neem je afscheid van het toekomstbeeld dat je had, van de gezondheid die je had, van het normale leven dat je had. En dat vraagt heel veel van je. Een veranderd leefritme en activiteiten sluit ook een beetje aan bij die sociale intimiteit. Dat iemand met een vorm van dementie zich wat gaat terugtrekken, het niet meer helemaal overziet, of er de energie niet meer voor heeft, of denkt, ja, die verjaardag is belangrijk voor mij. Ik snap ook dat het voor jou belangrijk is, maar ik moet daar na 3 dagen bij komen. En al die mensen, dat weet ik niet zo. Dus dat leefritme en die activiteiten, die agenda, die gaat veranderen. Nog los van dat er ook afspraken met zorgprofessionals bij kunnen komen. Dus ook dat kan dan de agenda gaan beheersen. En verandering in stemming en gedrag. Iemand kan wat gaan dwalen, achter je aanlopen. Ook weer op zoek naar bevestiging, duidelijkheid. Wat gaan we doen? Waar zijn we? Wat wordt er van mij verwacht? Maar iemand kan ook heel boos worden, heel verdrietig. En daar heb je dan wel mee te dealen. Wat je heel vaak ziet in een partnerrelatie is dat enerzijds er een verschuiving in taken is. Dus je hebt op een gegeven moment dat je wat meer van de gelijkwaardige partners verschuift naar iemand die wat meer zorg en ondersteuning nodig heeft. En de partner die groeit in de rol van mantelzorger. En daarmee komt er ook veel meer verantwoordelijkheid op het bord van die zorgvrager. En dat heeft er enerzijds mee te maken van, als ik jou er niet op wijs dat wij dit nu gaan doen, dan lukt het jou niet. Dus ja, je hebt mij wel een beetje nodig om goed door de dag heen te komen. Of ik moet jou er op wijzen dat je moet eten. Of dat je nu de schoenen aan moet doen. Het zijn allemaal verantwoordelijkheden die als heel belastend kunnen voelen. Laat staan als je als mantelzorger op een gegeven moment ook keuzes moet gaan maken voor je partner. Waar je dat voorheen ook met elkaar kon bespreken, kan het nu op de schouders van de mantelzorger terechtkomen. En dat kan als heel zwaar worden ervaren. Op een gegeven moment, als iemand wat verder in dat ziekteproces komt, gaat die mensen soms ook wat minder goed herkennen. Zeker de mensen die wat later in het leven erbij zijn gekomen. Kleinkinderen, op een gegeven moment de kinderen.
Maar het kan ook voorkomen dat je partner jou op een gegeven moment niet meer herkent. Hoe ga je daar dan mee om? Zeker in relatie tot intimiteit en seksualiteit. Daarnaast is er ook van allerlei medicatie bekend dat ze van invloed kunnen zijn op enerzijds seksueel verlangen, maar ook seksueel functioneren. Het is dus ook heel erg zoeken naar een nieuwe balans in die relatie tussen enerzijds zorgen, nodig hebben en zorgen voor, maar ook steeds met elkaar kijken, wat kunnen we nog wel behouden? Wat kan nog wel? Is er een mate van compensatie mogelijk voor de dingen die niet meer kunnen? Kunnen we misschien niet meer op fietsvakantie, maar kunnen we nog wel wat kleinere ritjes maken in het dorp? Een heel praktisch voorbeeld. Seksualiteit is ook zo'n woord waar we allerlei beelden bij hebben. En seks is te vatten als alle menselijke gedragingen, kan alleen zijn of met anderen, die als doel hebben om lichamelijke, genitale en geestelijke seksuele opwinding te ervaren. En in slechts 1% van de gevallen gaat het om het krijgen van kinderen. En zeker in deze levensfase ligt dat al achter je. Dus daar gaat het niet over. Waar gaat het dan wel over? Het gaat over plezier kunnen hebben met elkaar, kunnen ontspannen in het moment, in je lijf kunnen zakken. Het is ook een manier van communiceren met elkaar. En het gaat om verbinding. Wat is er nodig voor fijne, veilige seksuele omgang met elkaar? En wellicht als je ze leest, dat je meteen denkt, ja, ik kan me wel voorstellen dat dat in het geval van een dementie ook lastig is. Want het is belangrijk dat er toestemming is. En geen toestemming in de zin van, de letterlijke zin van het woord, gaat veel meer over afstemming. Hebben wij taal met elkaar om tot iets te komen? Weet ik van jou wat jij wel en niet wil en weet jij dat van mij? Afstemmen met elkaar. Maar hoe doe je dat met iemand als die de eigen grenzen misschien ook wat minder aanvoelt? Of als die taal verliest? Heb je dan nog afstemming met elkaar? Vrijwilligheid. Ik moet kunnen instemmen met dat wat wij afspreken. Hoe doe je dat vervolgens als de ander ook afhankelijk is van jou om andere keuzes te maken? Kan iemand dan nog instemming geven? Gelijkwaardigheid is heel belangrijk. Dat er geen enorm machtsverschil is of dat iemand onder druk gezet wordt. Bij iemand met een dementie zie je dat er of wat initiatiefloosheid opspeelt. Maar het kan ook zijn dat iemand juist heel erg controlerend wordt, heel erg dwingend wordt. Hoe ga je daar dan mee om? Is dat dan gelijkwaardig, ook voor de partner? Daarnaast passend bij leeftijd en ontwikkeling. Dat is vooral voor kinderen en jongeren van belang. Passend bij de context. Thuis, in de privésetting of in de supermarkt. Dat zijn twee heel verschillende dingen. Kun je daar een goede inschatting van maken? Maar ook kun je een inschatting maken dat jouw initiatief gepast is bij de context. Je hoort ook wel eens van mensen die in een verpleeghuissetting wonen en verliefd worden op iemand van de verpleging en avances maakt. Dat is niet passend bij de context. En tot slot de impact. Kun jij overzien wat de impact is van je handelen? En hoe doe je dat dan als jouw brein wat begint te haperen en niet meer heel goed verbindingen legt in je hoofd? Ik hoop dat dit antwoord geeft op de vraag waarom ik hier vanavond ben. Want waarom is het nou belangrijk om hier aandacht voor te hebben? En dat heeft ermee te maken dat seks communicatie is en een manier van intimiteit en verbondenheid. Het heel regulerend kan werken, fysiek, omdat je even niet dat hoofd nodig heeft. Ik heb een keer gehoord ook van een stel dat juist via hun seksuele omgang zich heel verbonden voelden met elkaar, ondanks dat haperende brein, ondanks de verantwoordelijkheid op de schouders van die mantelzorgers. Dat was juist voor hun in die fase heel helpend om die hele verbale communicatie niet nodig te hebben. Daarin vonden ze juist elkaar. En dat leidde juist tot verbondenheid, ontspanning, maar even een moment samen ook van kunnen opladen.
Het kan heel troostend werken, niet alleen seks, maar überhaupt gewoon nabijheid, aandacht. Het kan je eigenwaarde als mens verhogen en dat geldt dus voor beide partners. Ook voor degene met dementie. Oh, ik kan nog even meedoen. Ik kan iets voor jou doen. We ervaren dit samen. Dit kan nog wel. En daarmee dus ook je eigenwaarde als man of vrouw in de relatie verhogen. En het is een manier om te kunnen gaan met heftige emoties. Omdat je via je lijf dingen kunt verwerken. Er zijn ook dilemma's. Ik noemde tussen de regels door er al een aantal. Want hoe ga je om met iemand die jou nodig heeft om goed door de dag heen te komen? Als jij degene bent die de ander moet aansturen, misschien moet je ook iemand verzorgen. Hoe ga je ermee om als je enerzijds iemand moet helpen om naar het toilet te gaan of te douchen, aan te kleden? Kun je iemand dan ook nog als een seksueel wezen zien? En dat kan allerlei dilemma's geven in: ik voel me schuldig dat ik nog een bepaald verlangen heb. Of ik voel me schuldig als ik inga op het initiatief van mijn partner. Want kan die wel instemmen? Kan die de situatie overzien? En die gevoelens kunnen ook weer schaamte geven. Want ja, hoe ga je daar dan mee om? Hoort seks überhaupt nog in het leven van iemand met dementie? Maatschappelijk gezien ben je toch een beetje afgeschreven als je niet meer helemaal mee kan doen. Ja, dan hoort dit er ook niet meer bij. Is overigens niet wat ik vind, maar dat lijkt soms wel een beetje de tendens te zijn. Wij hadden het er net ook even in het voorgesprekje over, hè, ook hoe belangrijk het is dat het hier wel over gaat. Maar het is ook heel invoelbaar dat het moeilijk is om er zelf over te beginnen. En dan is het heel fijn als de huisarts erover begint. Of als de case manager er een keer naar vraagt. Want dat verlaagt de drempel een beetje om er wat over te vertellen of om er iets over te kunnen vragen. En die gevoelens van verdriet, ongemak en eenzaamheid zitten er vooral in van: wat nou als je wordt afgewezen door je partner? En hoe is het voor jou als het voor jou niet meer oké voelt om seksueel te zijn met je partner, om daar dan een grens in te stellen? Als iemand heel ongeremd is en jij dat eigenlijk best wel prettig vindt, vind je dat dan ook oké? En is het oké als je het ongeremde gedrag van je partner begrenst? Of het nou is in het openbaar of naar anderen toe, maar ook naar jou toe. En die rolverwarring waar ik het net over had. Enerzijds ben je zorgverlener, anderzijds ben je partner. Dat is een hele lastige in de praktijk. Want het is niet dat je nu denkt: nou, ik heb het petje op van zorgverlener, dus ik doe alles zoals we dat gewend zijn om te doen. En vervolgens doe ik dat petje af. Oh, nu ben ik jouw partner. Want dat moment van net, dat was er ook. Dus hoe ga je dat met elkaar doen? Hoe ga je die bruggetjes ook met elkaar maken, zodat je ook weer tot partnerschap komt? Heel veel tekst. Het allerbelangrijkste is om in contact te zijn met elkaar. Waarbij de allergrootste tip is: probeer te kijken hoe dit thema ook nu, vandaag, een plek kan krijgen in je relatie. Want je hoopt dat je daar nu al wat woorden aan kunt geven met elkaar, zodat als dingen gaan veranderen, dat er al een bepaalde basis ligt. Dat je daar al een beetje oké en comfortabel mee voelt om het hier überhaupt over te hebben. Wat is voor mij belangrijk? Wat is voor jou belangrijk? Hoe gaan we dit doen? Dat is tip nummer 1. En in die veranderingen van de relatie, en daarmee ook veranderingen van intimiteit en seksualiteit, is het heel belangrijk om met elkaar te kijken van: wat bindt ons nu? Wat maakt ons partners? En dat kan hem zitten in: wij delen al 50, 60 jaar het leven samen. We hebben kinderen, kleinkinderen, soms achterkleinkinderen. Dat is onze rijkdom in het leven. Hè? We hebben een gezamenlijk verhaal gecreëerd. Oké, hoe kan dat plek blijven vinden? Hè? Door middel van foto's, toch bezoekjes aan de familie, dat soort dingen. Maar als je altijd al heel erg knuffelig bent met elkaar, hoe kun je dat zoveel mogelijk behouden? Of ook weer laten toenemen? Dat soort dingen kunnen ook
compenserend werken voor dingen die op een gegeven moment veranderen of ook wel wegvallen. En wat je veel ziet is dat naarmate iemand wat verder in het dementieproces komt, het aandeel seksualiteit wat minder wordt, maar die intimiteit soms ook wel toeneemt. Zeker als iemand op een gegeven moment ook woorden gaat verliezen of wat meer in zichzelf gekeerd raakt, merk je dat door aanraking je nog wel contact kan maken. Dus juist dat wordt des te belangrijker. En ook dat kan compenserend werken voor dat wat er ook niet meer is. Het is ook belangrijk om nieuwsgierig te zijn en anders te worden naar andere vormen van intimiteit en seksualiteit. Ik zei het net al, bij deze woorden hebben we vaak allerlei beelden. Het is interessant om eens te onderzoeken wat voor eigen beelden je daarbij hebt. En ook wat de beelden zijn die jouw partner heeft. Want heb je het over dezelfde dingen? En misschien leer je ook nog hele nieuwe dingen van elkaar, waar je mee kan gaan beginnen. Voor de gezonde partner is het heel belangrijk om de eigen grenzen goed te bewaken. Met name als degene met een dementie wat meer in dat ongeremde, controlerende, dominante zit, dan is het echt wel belangrijk om daar op een rustige, maar wel duidelijke manier wel wat grenzen in te stellen. En dat hoeft helemaal niet hard of rigide, mag ook een beetje luchtig en met humor. Maar het is wel belangrijk om daarin goed bij jezelf te blijven. Het is misschien een beetje een inkoppertje, maar het is ook helpend om af en toe weer even stil te staan bij wat hiervan is van mijn partner en wat hiervan is ziekte. Soms kan dat ook de druk of de lading van bepaalde emoties er een beetje afhalen als je opnieuw beseft dat een brein aan het haperen is. Dat die verbindingen wat minder goed gelegd worden. Dat daardoor de communicatie wat minder makkelijk gaat. Of iemand een beetje stroef wordt of in beweging, maar ook in gedrag. Of als iemand emoties laat zien die je niet zo gewend bent. Het kan helpend zijn om weer te denken, dit is een deel van jou, maar dit is niet wie je bent. Je hoeft je niet te schamen voor je eigen gedachten, gevoelens en verlangens. Of het nou is, ik heb geen behoefte meer aan seksualiteit met mijn partner. Maar ook als het is, ik heb wel behoefte aan seksualiteit met mijn partner. En hoe ingewikkeld dat ook kan voelen. Het is niet gek en juist heel invoelbaar. Waar ik eigenlijk al mee begon, praat met elkaar over de veranderingen. Zeker zolang het nog kan. En in het verlengde daarvan, er kan een moment komen dat dat gesprek niet meer goed gevoerd kan worden tussen de partners. Door allerlei redenen. Dan kan het heel fijn zijn om dat gesprek met iemand anders te voeren. Iemand waarmee je vertrouwd voelt, waarbij je je veilig en op je gemak voelt. En dan hoop ik dat het een vriendin of een hele lieve buurvrouw is. Maar het kan ook de huisarts zijn, het kan ook een case manager zijn. Een zorgprofessional die verbonden is aan je. Het is heel fijn om hier ook woorden aan te geven. In elk geval dat je er niet alleen mee rond blijft lopen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen. Je hebt nou deze uitleg gegeven. Je hebt enige voorbeelden gegeven. Je bent zelf werkzaam als maatschappelijk werker in deze. Zou je nog meer voorbeelden kunnen geven waarin jij wat kunt betekenen voor mensen? Ja, dit thema is niet zozeer een vast onderdeel binnen onze opleiding. En helaas ook in mindere mate binnen zorgopleidingen. Ik zou graag zien dat dat veel meer vast onderdeel wordt. Dat veel meer professionals hier ook comfortabel mee zijn om het hierover te hebben. Mm-hmm. En wat je vaak ziet als je hier wat mee wil, dan denk ik dat een case manager een hele goede eerste stap is. Want daar heb je als het goed is al een beetje een band mee. Dus dan voelt het al iets comfortabeler. En anders is de huisarts ook een goede eerste stap. En een huisarts kan meekijken van, zou misschien een seksuoloog hierin van waarde kunnen zijn. Mm-hmm. Maar dan zit je al wel snel ook in het doorverwezen worden. Ik zou heel graag zien dat veel meer case managers, maatschappelijk werkers, wijkverpleegkundigen hier ook veel meer kennis over krijgen. Dat het ook wat toegankelijker wordt om hier ook bij geholpen te worden. Wat mij opvalt is de rust, hoe jij erover praat,
hoe je daar woorden aan geeft. Ik kan me voorstellen dat jij dit ook bij professionals naar voren brengt, dit onderwerp. Klopt dat? Probeer ik wel te doen. Ja, probeer ik wel te doen op vraag. Dus net als vanavond voor jullie. Maar ik heb eerder ook deskundigheidsbevordering aan professionals gegeven. Ja. Mooi. Ja, dus ik hoop daarmee ook de kennis wat meer weer te verspreiden. En ook de rust. Ja. Ja. Nu is het zo van waar we eigenlijk ook mee starten. Intimiteit en seksualiteit is een taboe. Ja. Daar wordt niet gauw over gesproken. Nee. Hè? De jeugd misschien wat eerder al dan de ouderen, laat ik het zo zeggen. Kun je daar wat meer over zeggen, van hoe daarmee om te gaan? Ja, een taboe. Het is natuurlijk een heel intiem, kwetsbaar thema. Wat je ook niet met heel veel mensen deelt in het leven. Dus daarmee creëer je automatisch al dat het achter de voordeur verdwijnt. En je hoopt inderdaad door de generaties heen dat het wat normaler wordt om het erover te hebben. Dan nog is het bespreken met je vriendinnen of vrienden in de kroeg anders dan het goed met je partner kunnen bespreken. Want er zit ook zoveel kwetsbaarheid op. Mm-hmm. Het vraagt ook wel wat moed om dit gesprek met je partner te openen. Want ja, wat als je partner zegt, ja, wat kom jij nou mee? Ja, dat kun je enorm afgewezen voelen. Ik zou graag zien dat het wat meer uit de taboesfeer komt. En dat het dus ook normaler is om erover te praten. Want er gebeuren van allerlei dingen in een mensenleven. En dat heeft direct invloed op je dagelijks leven. Op hoe je je voelt. Op hoe het met je gaat. Maar ook dus op zo'n partnerrelatie. Mm-hmm. Ja, en we worden niet heel erg opgevoed met taal hierover. Nee, dat is inderdaad. Als Ja. je nou kijkt, vaak is het dat mensen of overmatig seksueel getint zijn. Ja. En als dat gebeurt en je bent partner en daar wordt dwangmatig zeg maar, op ingespeeld naar Ja. jou. Hoe moet je daarin handelen? Hoe kun je dat vormgeven? Dat het voor jezelf wel Ja. te doen blijft. Nou ja, heel dicht bij jezelf blijven. Mm-hmm. Goed je eigen kompas helder hebben en daarop varen. En je hoopt dat je dat gesprek ook met elkaar kan voeren. Nou zijn er ook situaties denkbaar dat iemand dat logisch besef niet helemaal meer heeft. En dat hij wat meer primair lijkt te reageren, alsof er bepaalde driften zijn. Dan zit het toch veel meer in begrenzen. En dan kan het ook helpend zijn om daar ook de huisarts bij te vragen. Want soms iemand in een figuurlijke witte jas kan soms ook wel wat indruk maken op iemand. In sommige gevallen kan er ook bepaalde medicatie gegeven worden, die wat meer rust brengt. Oké. Maar goed, dat is dan ook goed om met de huisarts te bespreken. Je hoopt dat natuurlijk gewoon in contact te kunnen doen. Ja. Ja. Want als je, dat is weer een andere vraag die ik ga stellen. Wij hebben het over dementie in de thuissituatie. Ja. Maar het komt ook voor dat wanneer mensen opgenomen worden, dat daar tussen verschillende mensen met dementie een relatie ontstaat. En dan is het toch aan de zorg van, oh jee, hoe moeten we daarmee omgaan? Ja. Laat staan voor de familie of de kinderen of de partner die nog mogelijk ook aanwezig is. Ja. Heb je daar iets voor? Of ja, voor, dat klinkt ook zoiets, hè? Maar, Een oplossing. Nou, oplossing dat zal niet gauw zijn, denk ik. Maar kun je daar tools voor aangeven? Nou, ik was heel blij om in mijn opleiding vorig jaar te zien dat er best wel wat mensen vanuit de ouderenzorg dus interesse hadden in dit thema, omdat ze precies hier tegenaan liepen. Mm-hmm. Hoe gaan wij ermee om? Hoe voeren wij dit gesprek ook met familie? Waarin begrens je bewoners? Waarin laat je het ook maar een beetje gebeuren? Wat doe je met kinderen die verhaal komen halen? Dat is heel ingewikkeld en dan merk je ook wel weer wat voor taboe dit is. Dat we toch ergens het idee hebben, als je ouder wordt of op een gegeven moment opgenomen wordt, ja, dan hoort er allemaal niet meer bij. Mm-hmm. Maar dat is natuurlijk niet zo. Mensen zoeken elkaar toch op. Ook op late leeftijd kun je nog verliefd worden. Alleen het is wel een dilemma hoe je dat goed in goede banen leidt met familie. En ik denk dat de zorg een rol heeft om dat ook goed uit te leggen naar naasten. Naar de mantelzorger, de partner, maar ook naar de kinderen. Je ziet soms ook aan de andere kant dat de mantelzorgende partner een andere relatie krijgt.
Zeker op het moment dat iemand al wat verder in dat ziekteproces is en je ervaart, hij is er nog, maar hij is er eigenlijk niet meer. Kan het voorkomen dat mensen op je pad komen waar je ook een bepaalde klik mee hebt. Mhm. Ook dat is een taboe. Niet dat ik dat vind, maar hoe ga je daar dan mee om? En ik hoor dan ook verhalen dat mensen dat bewust niet tegen de kinderen zeggen. Ja. Want de kinderen die komen dan heel snel met, maar je bent getrouwd met pap. Hè? In goede tijden, in slechte tijden. Je bent ontrouw. Terwijl de andere kant is ook, dat kan juist soms ook wel weer helpen om energie op te doen. Om even op te laden. Even niet zorgverlener te zijn en weer gezien te worden als mens. Je hoort ook, hè, als die intimiteit en seksualiteit ook wat minder wordt, dat je ook wat huidhonger kan krijgen. Tijdens de coronapandemie hoorde je dat ook. Hè? Afstand creëert een bepaalde behoefte aan contact. Dus dat is juist heel menselijk. Ja. En ik denk in algemene zin dat het heel helpend is om er vooral het ook met elkaar over te hebben. Want dat maakt het ook iets minder krampachtig. Nou, wat ik, om het heel eventjes een beetje samen te vatten, in zoverre dat we dat klaarspelen. Wat mij heel erg aansprak was ook dat jij het had over die intimiteit. Hè? Iedereen denkt meteen aan seks en veel verder dan dat, zeg maar. Hè? Maar je hebt het ook over het sociale en het intellectuele en die onderschakering, zeg maar. Hè? Daarlangs hoor ik jou eigenlijk zeggen van begin tijdig, wanneer je in feite gezond bent, maar ook wanneer je vooraan in de dementie zit, begin tijdig met elkaar erover te praten. Ja, absoluut. Hè? Wat betekent dat voor mij en wat betekent het voor jou? Ja, en je hoopt natuurlijk nog verder daarvoor. Gewoon tijdens je leven en je Precies, relatie samen. Ja, dat is het. Ja, zeker. Ja. Nou, ik wil jou in ieder geval heel hartelijk danken, Karen. Ik vond het een rustige, duidelijke uitleg. En ik denk dat de mensen die hier aanwezig zijn, en waarschijnlijk ook de mensen in de thuissituatie, dat we daar inderdaad heel blij mee kunnen zijn dat je dit hebt gedaan voor ons. Ja, ik hoop het. Nou, dankjewel. En als er nog vragen zijn of anderszins, dan moeten ze Synthese benaderen of de case manager. Ja, of de huisarts. Huisarts, hè? Dan is het in ieder geval dat ze daar terecht kunnen. Ja, zeker. Ja? Dankjewel voor deze avond. Daarlangs... dankjewel. Ik wou al verder. Ik wou wel verder om aan te geven van dat we het Alzheimer Café de volgende keer in juni hebben. En dan gaan we het hebben over de notaris. Net zoals dat dit een heel belangrijk onderwerp is de notaris om zaken af te handelen en goed te regelen ook een hele belangrijke. En dat is dan op 8 juni. Wederom nodigen we u allen graag uit om hier in het Alzheimer Café aanwezig te zijn. Maar alles is prima. Ook het volgen van de thuissituatie van het beeld. Dat wij elke keer mooi kunnen uitzenden is ook al heel wat waard. Ik wil u hartelijk danken dat u gekeken heeft. En ik wens u nog een fijne avond, middag, wanneer u het ook mag bekijken. Hartelijke groet. Alzheimer Café Venray.